eerste gehoor. Alle stoppen die sloegen door. Er is niemand die je helpen kan, maar hier ben ik dan, je ideale man. Leg die hoorn maar even neer. Ik weet het nummer is niet verkeerd, want lieve schat, ik hoor je stem en ik weet meteen dat jij het bent. Zachtjes in mijn oor, lieve schat, we gaan ervoor. Ook al weet ik niks van jou, ik denk dat ik van je hou. Een bliksemschicht, we brak de lijn. Ik was alleen voor vragen en pijn. Als het moet ga ik op zoek naar elk nummer uit het boek. Wie heb ik aan de lijn? Hallo, hallo, waar ben je dan, waarom? Verlang ik zo om dicht bij jou te zijn? Hallo, hallo, mijn Tele-Romeo. Mijn Tele-Romeo, wie heb ik aan de lijn? Ja, lieve mensen, we hebben al gezien in de villa dat jullie heel goed kunnen dansen. Maar ik zou het vanavond ook even willen zien, ja? We gaan allemaal een klein beetje naar beneden, oké? Komt-ie!